Het Cambuurjournaal wordt mij mogelijk maken door KKFH Kozijnen, nieuwnieuw.com Herenmode en Vierdag Vermogensbeheer. Welkom bij het Cambuurjournaal. Het Sintje skient weer in het Cambuurstadion. Dat mag wel duidelijk wezen en het lijkt erop dat de donkere wolken in principe weer verdwenen binnen. Dat had ik met name te krijgen in het goede spel met de verdediging van Cambuur. Minder doelpunten tjin, dat is vanzelfs al lekker. Maar het zit ik beter achterin. En dat vind ik trainer Henk de Jong. Ja, iedere trainer had zijn eigen manier van druk zetten. En ik had iets andere manier van verdedigen. En ik heb vooral waar verdedigen we op een man, achter een man. Daar heb ik een iets oor idee over. Wat goed is, weet ik net. Maar dat heeft ieder zijn eigen en dat moet ik zo wezen. Want iedere trainer is oors. Maar het pakt nou goed uit. Ja, maar Laurens, niet kijkt uit oer mandekking bijvoorbeeld. Nou ja, vaak als ik een tegenstander op middenveld is het wel belangrijk dat ik je man heb. Meestal wel eens een keer voorin staan, maar het is wel belangrijk dat ik je man heb. En dat geldt ik voor voorin. Als we een tegenstander, mast mij of net mij, dan maar wat oplossen. Nou, daar hebben we wat oren dingetjes in die. Maar nogmaals, dat met iedere, Sjors die het op zijn manier, ik doe het op mijn manier, de volgende die komt op weer op zijn manier. Intussen is een van de verste waarden in de verdediging van Cambuur de Rogsbek Gabi Kaskili. Hij kwam deze simmeroer van Zwolle naar Cambuur, al wie dat in het begin voor hem wel even wennen. Het was geen gemakkelijke stap, maar het ging er meer om, ik ben 20 jaar, ik moet gaan spelen. Hier was het perspectief meer dat ik ging spelen en echt mijn kans kon gaan grijpen. En dat is gelukkig gebeurd. Waarom was het in het begin niet makkelijk dan? Omdat, natuurlijk, je hebt Cambuur, je hebt PEC. Daar heb je strijd je eigenlijk voor de Eredivisie, hier voor de keukenkampioen, net als vorig jaar bij PEC. En dan ga je denken, wat beter voor mijn prestaties en voor mijn carrière. En uiteindelijk kies je dan toch wel voor Cambuur. Gabi, ja, dat is een... Ja, doe Tinks dat, dat denk ik. Dat hebben we beide hier krijgen hoor. Een kuitenbijter, Maarten de Jong is vroeger zo'n lietsmansje. Maar hij kan ik heel goed voetballen. Dus hij kan ik eigenlijk op middenveld spelen. Maar we broeken hem als back, omdat hij daar ook goed voetbal kan. Hij kan opkomen, hij is snel. Dus ja, dat is een jongen die is jong. Ik mag hem wel achter zijn broek zitten, maar dat vind ik mooi. Maar die kan nog heel ver komen. Wat betreft de opstelling van Henk de Jong zijn er weer eventjes twee dingen die hij oplossen moet. Want er zijn twee internationals op paad. Sekou Sila en Roberts Uldrikes. En dat betekent dat hij dat weer even oplossen moet. Al is dat voor Henk de Jong net bepaald een probleem. Milan in de spits. Milan is... Smit, Milan Smit is, is een hartstikke goede spits. Ben ik heel tevreden hoe hij dat links doet. Hij kan ik heel goed voetballen. Hij had een hele mooie stekpaas. Had met links een goede voorzet. Kan eigenlijk beide benen. Het is wat een oortype dan een hele flegmatieke boetspeler. Maar en die beide jongens door het verdedigen ik ongelooflijk goed bij standaards. Wie komt er dan links? En dan zetten we links Wiebe Kooistra. Ja, Wiebe die had laatst een oorwikkeling, 2 weken in. Topos die dat ik hartstikke goed. Dus ja, die had de steun van het publiek. Dus die hoeft nergens bang voor te wijzen. Nee. En dan haast Sekou Sila als linksback die er net is. Is dan de logische vervanger Thomas Pol? Ja, Thomas speelt het. Thomas, ik een jongen van mijn 20 jaar. Ja, die moet spelen. Net te moeilijk doen. En ik wil net meer met Mikey Breij van het middenveld. Mikey die is samen te ontwikkelen. En samen met Hulle middenveld. En ik trouwens, de jongens die net spelen, zit ik een paar talentvolle jongere en oudere jongens tussen. Op het middenveld houden we intact. Het wordt net uit de kan look. Dus dan zetten we gewoon Sadel. En zo shot dat er dus op het middenveld onder de oren uit. Mooi Breij, verder de Jong en Van Kaam. En linksback is Thomas Pol in plak van Silla. En linksboeten zit Wiebe Kooistra. De beginfase is absoluut voor Cambuur. Ze zijn volle better. Het is een soort van full gas voetbal wat ze snel letten. Zo oerrompelen de verdediging van Rode JC. Dit is een kopbal van Kooistra en dan Milan Smit. Al in de 4e minuut scoort hij de 1-0. Gewoon wij de laatste tijd linksboeten. En nou, doordat Uldrikes er dus net bij is in de punt. En Fot smiet dat maar deze assist van Wiebe Kooistra de 1-0 op voor SC Cambuur. En wat kan Rode JC dan in die big year fase? Nou net al te volle. Het is een beetje een rommelig moment. Goed opletten en dan valt die bal daar goed onder de kant van Remco Balk. Spieler Savisa een goede wedstrijd. Belangrijk. Maar als je dribbels en dit schot is ik net onaardig. Dan krijgt de redding van keeper Bukker.
Maar Cambuur stapelt het in de beginfase kans op kans. De redding van de keeper van Rode JC. Thomas Pol, lange bal. En die valt dan achter de verdediging van Rode JC. Hij is volle rapper, Milan Smit. En dan mat hij hem eigenlijk maatje. Maar dit lopke, dit wippeke, dit krekt op de dak van de goal. Hij is volle rapper, dat zien direct de chest onder Koglin. Maar dan mat hij hier eigenlijk wel de 2-0 maatje. En dat is, vond ik eigenlijk, het eind van de fase waarin Cambuur echt de betere ploeg is. Dit is Olcic, maar een goede vrije trap in de kwarte hoeken. Net een geweldige redding, maar dat is genoeg. En zo zet Rode JC in een oer. Ze nemen de wedstrijd als het ware echt oer van Cambuur. En dit is dan een penalty. Maar de vraag is wel, is het een penalty? Bijleveld komt het 16 meter gebied in. Hier krijgt hij een lied setje. En hier wordt hij nog licht vasthouden door Bergsma. Het is er niet in. Waarvan je zegt, je kent hem Jan. Maar hier misschien ik wel net Jan kennen. Olcic had een goede trap. Maar daar komen de vingertoppen van Os nog rond de post. Krijgt net binnenkant Peel, get die bal erin. En zo is het 1-1. En komt de nummer 12 van de keukenkampioen-divisie op Liekense Hichte met Cambuur. Maar Cambuur had het dreig. Vooral daar onder de linkerkant. Maar Thomas Pol, die net een geweldige wedstrijd speelt. Wie bij Kooistra zit ik er net heel erg lekker in de wedstrijd. En dit is Penja Zauer. Die zit hier via de vingertoppen van keeper van Os op de lotte. Heerlijk schot. En het is maar goed dat die vingertoppen van Os er nog rond de pas komen. Want oors hier die er misschien wel in gang. Dit, dan de vrije trap van Olcic. En komt er bij Art-Jervin-speler Rodney Congelo. En ja, bij Jervin maken die er al net al te volle. Maar jeetje, deze hier er toch wel in kennen. Sterker nog, in matten. Wat een gigantische kans van Rodney Congelo. Maar ik get er net in. Maar Rode JC had het wel echt oernaam van Cambuur. Dit is een opmerkelijk moment. Bijleveld. Nogal leuk hoe die oetreding van Remco Balk. En waar is Remco Balk belutsen bij zo'n moment? Er is eigenlijk altijd wel wat. Hij krijgt een gele kaart. Ik van Kaam. Bijleveld hier. Ik zou maar een gele kaart van krijgen. Dat is een beetje een gemenige oetreding. Dit zou naar beneden loeken. Maar ja, de reactie van Bijleveld weer. Die hem nog correct op 10 had. Ja, die actie verdient het eigenlijk een gele kaart. Ze staan er gewoon voetballen. Cambuur dan een beetje meer onder druk waai van Rode JC. En dit is een heerlijke paas van Daniel van Kaam. En dan maakt Michael Breij natuurlijk vanzelfs volle meer Maidwan. Ik in die eindfase dan nog een gevaarlijk moment van Cambuur. Hier komt Bukker heel vuur uit zijn goal. En dan had die keeper van Rode JC geluk dat het Hielendal onder de zijkant van het veld is. En dat Balk net 1 op 1 komt. Maar de goal en maar de keeper werd toch het, misschien wel een rode kaart werd hier. De vrije trap. Volgens een hele minne uitviering van Kaam. Massie Bum, de Drentse trainer van Rode JC. Die er een goede ploeg van makken had. Lang op het eerste plakstier. Dat nou oernam is. Toch Willem II. Dwongen wissels eigenlijk dan min of meer in die tweede helft. Pol Gitter van hem in de plak komt Veldman. Het voetballen wordt er net al te beter op. En dit is een raar moment waarbij de rechtsback Kaskili die bal nog binnenhouden wil. En dan komt hij hier vervelend te lanen. Langdurige blessurebehandeling daarna ik van de rechtsback. Maar dat bloedt gelukkig bij dit. Nou ja, dit is een skramke van de rechtsback van Cambuur. Maar die tweede helft, ik trok de wissel van Wiebe Kooistra die er van aangang is. En Michael Breij die eigenlijk daar toch op een rechtsboetspieling van Mullen kwam erin. Hier Cambuur het volle beter onder controle. En kreeg het zelfs nog de beste kansen. Zoals deze kopbal van Remco Balk. Goeie vastzet van Michael Breij. Die hier er toch ik samen in kan. Rode JC kreeg eigenlijk haast geen kansen meer in die tweede helft. Maar deze van Remco Balk. Wie misschien wel de grootste van de tweede helft. De eerste helft wie echt heel leuk om naar te zien. De tweede helft een stuk minder. En in die eindfase zette Roda nog wel even on. Sposito, maar dit Wippeke. Hast, oerkeeper van Ossinnen. Rode JC zet in die eindfase nog wel een beetje on. Maar misschien wel de beste man van het veld. Hier Olcic. Goed baltje van Daniels. En dan het schot van Ouaissa. Maar in principe een eenvoudige redding van Yannick van Os. En zo eindigt het Cambuur tegen Rode JC in een redelijk logische 1-1. Is een leven mooi de punt?
Ja, nee, terecht. Terecht punt. Eerst helft maar we eigenlijk op 2-0 komen. Hè. De lop van Milan. En met eigenlijk wat kwatter. Die had er stuiter, die er druk in. Hè. Dus dat is jammer als het is 2-0. En dan ben ik nog van overtuigd dat we het wel lastig krijgen. Zij zijn vierde, ze zijn fysiek. Hè. Wij hier een hele jonge ploeg. Maar dat hindert niks, want dat komt ik door de omstandigheden. Er zijn 2 jongens net. Fysiek hier word ik lastig. Zij zijn wat verder. Natuurlijk wil je altijd winnen. Zeker op basis van de tweede helft heeft Roda weinig in te brengen gehad, denk ik. Het was zeker geen makkelijke wedstrijd. Dus gelijkspel had misschien meer ingezeten. Kun jij een beetje leven met dit gelijkspel? Ja, kan ik mee leven. Waarom? Omdat Roda een goede ploeg is, vind ik. En ik denk overal in de wedstrijd gezien dat wij en hun allebei niet echt verdienden om te winnen. En dan kom je uit om een gelijkspel. Ja. Zo'n wedstrijd is natuurlijk een beetje een soort van test. Hè? Omdat je speelt in een Rode JC dat 12 staat. En misschien komt het eind van de rit ik wil mooi eruit om het bovenste te pakken. Hoe ben je nou deze test gaan? Wat vies? Nou, ik ben hartstikke blij met dit resultaat. En ik ben ook heel trots op mijn jongens. Ik die we in de rust wisselen. Want de kerst die jongens niks kwalijk nemen. Er zit een jongen van Santje en een jongen van krijgt 20 tegen. Maar wel nou, echt jonge baasjes. Zelfman bedoeld. Nee, en wie bent de tweede helft eerst weer de heer Wiebe en hier met Thomas Paul. Heel rustig, of heel eigenlijk wat drok. Hè? Maar die jongens, die moet ik wennen aan dit niveau. Dat is alleen maar goed dat we het dienen. Ja. Dus al met al, hoe is de test bevallen dan? Ja, ik vind dat we nog wel stappen maken, maar dat hartstikke pensioen. We moeten zeker aan de bal hier in de warren te spelen. En ik denk dat we daarin groeien. Ja, dat we dit soort wedstrijden ik winnen kunnen. En dan wordt het 2 of 1-0. Nou ja, dat ben ik punten. Punten werd bij de ploegen net heel volle maai op zitten op dit stuit. Rode JC bloot op het tweede plakstingen. En Cambuur maai 15 wedstrijden spelen en 24 bloot ik op dat 6e plak. Dit wie het Cambuur Journaal. Volgende week ben we er vanzelfs weer. Dan gaat Cambuur uit naar VVV Venlo. En dan is er komende sneun de 24 november vanzelfs weer een Cambuur Journaal. En dan, hoi. Het Cambuurjournaal waard mij mogelijk maken door KKFH Kozijnen, nieuwnieuw.com Herenmode en 4-dag vermogensbeheer.